Zand, zand, zand en wind. Dapper houdt de graspol stand en de eeuwenoude eik, tot zijn kruin toe ondergestoven. Lange tijd bedreigde dit stuivende zand tussen Tilburg en Waalwijk de boeren in de omtrek. Hele dorpen zijn vroeger onder het zand verdwenen. Door de aanplant van bossen en houtwallen heeft men het stuifzand kunnen bedwingen. Maar nu zijn de rollen omgedraaid. Het stuifzand wordt bedreigd door het bos. Door de aanplant van de bossen heeft de wind te weinig grip op het zand en groeit het langzaam dicht met gras en hei. De Loonse en Drunense duinen is het grootste levende stuifzandgebied van West-Europa. Maar voor hoe lang nog? In 2002 riep de overheid het gebied uit tot nationaal park. Zo hoopt men de duinen nog beter te kunnen beschermen en mensen nog meer te laten genieten van de natuur en het landschap. De Loonse en Drunense duinen is een van de 20 gebieden in Nederland die in aanmerking komen voor de titel Nationaal Park. Samen vormen ze een dwarsdoorsnede van de Nederlandse natuur en landschappen. Het stuifzandgebied is het meest kenmerkende stuk van het Nationaal Park. Hier vind je de levendbarende hagedis en de zeldzame zandloopkever. Maar het park is meer dan alleen een grote zandvlakte. Juist de afwisseling tussen bossen, zand en moeraslandschap, dicht bij elkaar, maakt dit gebied zo aantrekkelijk. En juist op de overgangen tussen bossen, zand en moeraslandschap leven bijzondere planten en dieren. Duizenden jaren geleden, gedurende de laatste ijstijd, waaiden er op verschillende plaatsen in Brabant flinke hopen zand bij elkaar, waar later planten en bomen op groeiden. De mensen kapten de bomen voor stookhout en er ontstond een heidelandschap. Maar doordat er te veel schapen tegelijk de heide op werden gestuurd, een vroege vorm van intensieve veehouderij, werd de heide flink kaal gevreten. De wind kreeg grip op het onderliggende zand en zo ontstonden er stuifzanden die zich steeds verder uitbreiden en de nederzettingen in de omgeving bedreigden. De gehuchten Westloon en Efteling verdwenen zelfs helemaal onder het zand. Ook het gehucht Giersbergen werd bedreigd, maar de aanleg van een houtwal moest het dorp en zijn inwoners beschermen tegen het stuivende zand.
Door de aanplant van bomen is het gevaar van het stuifzand bezworen. Wat is ontstaan als een milieuramp, is vandaag de dag een aantrekkelijk natuurmonument. Maar nu ligt een andere bedreiging op de loer. Door de oprukkende bossen verliest de wind haar grip op het zand en stuift het niet meer zo. Het zandzeggen kan nu met haar lange wortels het stuifzand binnendringen. Dan krijgt ook het buntgras een kans en wordt het zand vastgelegd door mossen en heide. Zonder bemoeienis van de mens zou het stuifzand dichtgroeien met gras, heide en tenslotte bomen. Toch willen we nu juist dat unieke stuifzand behouden. En de planten en dieren die afhankelijk zijn van het alsmaar bewegende zand. Om het zand te laten stuiven moet de wind vrij spel hebben. Daarom roepen we de hulp van schapen in. Ze vreten het gras en jonge boompjes tussen de heidestruiken weg. Dit voorkomt het dichtgroeien van de heide met bomen. Maar schapen kunnen het niet alleen. Vrijwilligers zagen opgeschoten berkjes en dennen om. Bomen, ja, dat is mooi geweest. Dus daar voor de wind moeten we er dwars doorheen. Dus moeten die drie en deze pak moeten gewoon een weg doorheen zagen. Is ook weg? Ja. Ze zagen de bomen af op 50 centimeter boven de grond. Zo komt de sapstroom op gang en wordt voorkomen dat de boompjes van onderop weer uitschieten. Maar soms moeten er meer ingrijpende maatregelen worden genomen, zoals het kappen van een stuk bos. We zijn aan de rand van de heide en het bos. En we moeten dit bos weghalen om die heide meer kans te geven, zodat de wind er overheen kan blazen. Want die bomen, deze bomen, die breken de wind, die houden de wind tegen. En daardoor kan hij niet zo makkelijk naar die stuifzandvlakte gaan. En dan moeten we dus een keuze maken om die bomen weg te halen om het zand weer echt levend te laten worden.